een programma met jonge rijen, maas trainen, midgetjes trainen en jongens bij elkaar zitten en praten over voetbal. Of en hier een serie achter elkaar. Joop Albeda en Blachier en Ron Zwerver. Die kwamen om zijn beurten vertellen waarom ze Olympisch kampioen werden meer. Wat ze er al hier met het Pancros-model. Dus die man had er een ongelooflijk hoop voor oer om dat te bereiken. Ja. Dus eigenlijk moet je aan een verstand peuterje dat je er echt wat voor oer maar dan wil je echt wat bereiken. Dus die vertelden hun verhaal, die fantastisch. En toen kwam Nicky Hofs, 2 keer bij me. En toen zei hij van, trainer, ik vind het wel mooi, maar... Ik zei, wat Nicky, wat maar? Ja, het past mij eigenlijk niet. Het past jou eigenlijk niet. Wat is er aan de hand dan? Hij zei, ik kijk al zo lang het er is, om 8 uur, naar... En ik wist bij God net waar te gaan. Goede tijden, slechte tijden. toen werd ik even heel slim, intuïtief. Ik zei, oké, Hofs. Want ik vind wel, er weer een andere wereld bij hun ontstaan. Want ik weer volle strenger en volle directer van wat ik woe en zo. Dus ik zei, oké, prima. Vanavond is nog 8 uur, maar morgen is het 8:30. Kan jij mooi kijken. Maar vertel jij vanavond even aan die jongens waarom het morgen 8:30 is. Hij ging stenen er in de kop. En dat was hilarisch. Hij had het niet. Kom ik een periode later wedstrijd bij een symposium bij de NRC-NSF. Nicky Hofs. Hey trainer. Hey Nicky. Hij zei, weet je nou, ik hou maar op. Ik vergeet het nooit weer. Echt fantastisch.